Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelische Smit-Fonds. In deze uitzending van Venray van Toen gaan we terug naar het jaar 1946. In Overloon wordt dan het eerste Nederlandse oorlogsmuseum geopend. De slag om Overloon en Venray zit bij de burgers dan nog vers in het geheugen gegrift. Niet alleen uit de regio, maar uit het hele land komen mensen om het oorlogsmuseum te bezoeken. Ook de oudstrijders keren terug naar de plek waar ze vochten voor onze vrijheid. Daardoor is de relatie met deze bevrijders altijd heel goed gebleven. Kijkt u terug naar weer hele mooie historische beelden van weleer. Als blijvende herinnering aan de bevrijding van ons land wordt op het slagveld bij Overloon het eerste Nederlandse oorlogsmuseum plechtig geopend. Op het symbolisch graf leggen communicantjes bloemen en kransen. Nadat aan de voorgevel een gedenkplaat is onthuld, maken de autoriteiten, onder wie minister Beel, een rondgang door het museum. Overloon is de plaats waar in september 1944 de 3e Britse infanteriedivisie een hevige slag leverde tegen de Duitsers. Veel van het destijds gebruikte materiaal is hier tentoongesteld. Zoals bijvoorbeeld in Mijnenveld en Bommen. Kort na de opening van het museum brengt de familie Buzet uit Bussum een bezoek aan het museum in Overloon. Het is hun geliefde vakantieplek. Uiteraard staat men even stil bij de gedenkplaat voor de ingang van dit houten museumgebouw. De restanten van het grote militaire materieel zijn her en der geplaatst in een groot bosachtig park. Het advies om niet op het oorlogsmaterieel te klimmen wordt massaal genegeerd. Iedereen klimt op of in de tank. De bezoekers willen weten hoe het is om in een tank te zitten in oorlogstijd. Mevrouw Busset vindt het maar niets. Ook haar kinderen beklimmen en inspecteren grondig een Engelse mijnenveger. Een uitgeschakelde Amerikaanse tank die achterbleef bij de strijd om Overloon, net als een gevechtswagen. De uitkijktoren in het park is een geliefd klimproject. Vanaf de hoogste etage heeft men een mooi uitzicht over het gebied waar nog niet zo lang geleden een hevige en zware strijd plaatsvond. Een informatiebord in het bos geeft een korte omschrijving wat zich hier in de bossen in 1944 afspeelde. Een Duits anti-tankgeschut wat veel onheil bracht.
Omstreeks 1950 brengt de familie Mulders uit Oostrum een bezoek aan het museum. De heer Mulders, een vervent amateurfilmer, maakt de nodige historische plaatjes in het museum. Aandachtig wordt een zwaar beschadigd Duits raketkanon, ofwel Nebelwerfer, geïnspecteerd. Artilleriegeschut bij het houten museumgebouw. Frits Mulders heeft zijn eerste speeltje gevonden. Dan begint de familie Mulders oorlogje te spelen. Mevrouw Mulders sneuvelt bijna. Frits en Margriet kijken met spanning toe. Als de rust is teruggekeerd, proberen de broers Geert en Frits een 88 mm scheepsgeschut in beweging te brengen. Dochter Zus heeft meer interesse voor de overgebleven loopgraven in de bossen. Ondanks dat het niet is toegestaan, beklimt ook de familie Mulders, inclusief de jongste Telk Dree, het tentoongestelde oorlogsmaterieel. Uiteraard bezoekt men ook het museumgebouw, waarin een documentatiecentrum is gevestigd. Het museum heeft ook een wandelpark en hertenkamp. Terwijl de familie Mulders toekijkt, overweegt zus Mulders een duik te nemen in de visvijver. Korte tijd later verovert de familie Mulders weer een Engelse tank. Ook deze Amerikaanse tank wordt grondig geïnspecteerd en in bezit genomen. De oudste zoon Geert viert triomfantelijk de overwinning. Nog even met z'n allen een Duitse eenmans onderzeeboot inspecteren en dan weer terug naar Oostrum. Want er is belangrijk bezoek op komst. Onder toeziend oog van de Oostrumse jeugd brengen 2 Engelse oud-strijders een bezoek aan de familie Kamps in Oostrum.
We zien mevrouw Mulders en Ver Kams, de Engelse gasten, Clara en Jep Kams, Leen Linders, Harry Arts, Nelly Arts en Sjaak op het veld. Oma Roos met haar traditionele toer en haar kleinkinderen Geert, Sjan, Jacqueline en Roos, ze vinden het prachtig. De Engelsen waren in de oorlog ingekwartierd bij de familie Kams, waar een Rode Kruispost was ingericht tijdens de oorlog. Het is dan ook een hele belevenis om oude oorlogsvrienden weer te ontmoeten. Er worden natuurlijk de nodige foto's gemaakt en oude herinneringen opgehaald. Harry Linders en Sjaak Opperveld kunnen zich in het Engels goed onderhouden met de gasten. Dochter Sjan Kams denkt, wat gebeurt hier toch allemaal? Terwijl de Engelse gasten zich voorbereiden voor vertrek. In de Monsieur Hansenstraat ziet Herman Graat het steeds drukker worden. Geert Kams en ome Jep genieten samen met moeder Kams en mevrouw Mulders van het bijzondere bezoek. Nog snel vertelt Sjaak op het veld in het Engels hoe de gasten terug moeten rijden. Dan wordt er afscheid genomen. De Oostrumse jeugd is dan al goed vertegenwoordigd, met onder andere Jan en Lambert Litjes, Chris Volleberg en Leo Takke. Na een mooi wederzien verlaten de Engelse gasten Oostrum om weer terug te keren naar Engeland. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds.